Ik ben eigenaar van een bibeltje wat ik van mijn heid kreeg in 2003. Het verhaal van het bibeltje is dat mijn heid het gekregen had op marineschip Sloterdijk tijdens je reis naar Nederlands-Indië. En ik ben heel benieuwd van wat er nog meer van deze bibeltjes in omloop binnen. Het is van 1946. En mijn bedoeling is dat ik een oproep doe binnen de mensen die mij contact bij mij opnemen willen. Om te praten over hoe wie het van de mem, hoe wie het van de dochters, de zonen, om soldaten te hebben in Nederlands-Indië. En om die als hij te hebben, als man te hebben. En wat had het dienen. En ik ben daar eigenlijk vooral benieuwd naar mijn eigen generatie. Ik ben van 1958 en ik ga zelf... er zijn bepaalde dingen die gewoon mij opvallen en die ik echt van oren verhalen hier. En waar ik eigenlijk wel denk van, nou, die verhalen die mij wel eens naar buiten komen. Ik weet zelfs dat het bij mij in de familie psychische klachten had. En minderwaardigheidsgevoel komt echt voor. En net jezelf wezen kunnen.